Kijk, we hebben eigenlijk wat in de verhuur zitten en in de evenementenboel en zo. Dus we zijn wel een beetje vatbaar voor feesten en wat vermaak. Dus ja. Dit is verder al gebruikt spul. Hier hebben we een gedeelte met horeca, afvalbakken. We hebben een kindertrein voor. En hier hebben we dan naaie dingen. Tuincentrums of winkelcentrums. Naaie hamerspel, naaie draaimolens. Alle automaten. Dus die kun je dan hier achterin stappen. En dan kun je op een foto met dat ding. Zo. Mooi hoor. En hoe ben je zo in deze handel rollen? Ja, van de een komt de andere. We beginnen met zo'n kinderrijd en op laatst dan heb je een treintje en op laatst begin je met grote spul. En nou ja, de vraag naar is dan koop je wat meer in en zo. En er komt dus een veiling. Ja, we hebben een veiling hebben we nou lopen en daar hebben we een aantal dingen opzetten. Dus dan, nou ja, dan kun je hem eerst naar bier of zo. Nou ja, het is vrij unieke handel, lijkt het mij. Ja, geen één had het. Nee, volgens mij doen we niet zoveel meer. Jou ben je de broer van. Hé? Ik zei, jou ben je de broer van. Ik ben een broertje, hè? Broertje. Ja. Ik ben reparateur. Nou ja. Wat ben je nou aan het repareren? Wat zei je? Waar ben je nou met wanden? Oké. Nou. Ik ben ook bezig met een kinderrijd uit 1970. Hele oude nee. Dat heb ik wel aan de praat gekregen. Dus ben ik nou. Leuk voor de kinders weer. Moeten we weer even een muntenworp maken. En dan is het weer netjes. En doe je nou hetzelfde als je broer? Mijn broer komt. Ik ben gek van dat ding hier. Ken je het? Zit maar weer door. Wat zou het? Maar doe je nou hetzelfde als je broer? Of, Nee, mijn broer doet nijspul. Ik doe een tweedehands spul. Dus dat koop ik aan met Engeland en Amerika. Dat knap ik allemaal weer op. Dus dat is leuke. En kapot, hoe meer kapot, hoe meer stof, hoe beter. Dus dat is leuk werk. Ja. En dan alles bewerkt en dan weer bij deur verkopen. En de gearworking met je broer, hoe verrent die? Elke dag ruzie. Nee, gaat zo mooi zwart. Wij kunnen lezen schrijven met elkaar en we hebben anders nooit ruzie. Nee, dat dan gaat dan voorbest. Om 7:30, 8:00 heb je koffie en dan... Hoi! Nou, dan praten we de boel even wat en dan gaan we los. Ja, en de rond is hier een grut genoeg om elkaar even te ontvluchten. Ja, hij die kant wat, ik hier wat en ik heb hier muziekmeestal op en als de muziek aan staat dan moet het eruit. Want dan moeten we ouder, hè.